Dit is Kanskracht, de podcast over sociaal werk en kinderopvang. Een idee van MIC en PIW Groep. Ik ben Ruud Kleinen en vandaag praat ik met... Ivo Rosbeek, muzikant. En met... Alexandra de Leroy. Ja, welkom voor gewoon deze in het plat doen. En dat is niet voor niks, want het gaat over jong geleerd goed gedaan. Ik zit hier met twee jullie die enthousiast zijn over het plat. Doe haar zijn geschiedenis, Alexander, bij MIC. In de kinderopvang. Ja. Hast je al echt op de tienen gelopen om daar aandacht voor te krijgen, hè? Ja, daar hebben we heel veel tijd en aandacht aan besteed. We hebben ook al met vaak online natuurlijk in teamverband gesproken met heel veel pedagogisch medewerkers. Van wat heb je nu van ons nodig? Om dat plat, dat dialect spreken echt te gaan gebruiken. En hoe loopt je er tegenaan? Wat zijn dingen die je tegenhouden om dat te gaan doen? Dan denk ik, maar even voor de vuist weg. Er moest natuurlijk lui die daar werken gaan, die er ook al gaat met hand. Want die brengen het over. Ja, ja. Zijn die er dan genoeg? Die zijn er wel, hè. Er zijn op iedere locatie zeker mensen die dialect spreken, die dat thuis ook spreken, die dat met hun eigen kinderen bijvoorbeeld gedaan hebben. En die er ook wel het belang van inzien. Maar die soms ook tegengehouden werden door collega's. En die het dan toch moeilijk vinden om over te brengen waarom dat het wel belangrijk is. En waarom dat het heel goed is voor de taalontwikkeling van kinderen. Ja, dat hand voor wetenschappelijk inmiddels helder. Hè? In mijn tijd wordt dat gans angst, zo zagen ze, en dat zal bij Ivo misschien ook zeggen weer, toch maar in het Hollands, dan zit ze goed. Vooral geleerd dat het echt wel goed en verstandig is om dat plat echt te omarmen en door dat in te zetten. Ivo, hoe zit zij namens de troubadours van de toekomst? Hè? Ja. Even kort in 2 zinnen. Nou ja, kijk, we hebben op een gegeven moment ons samengepakt met een aantal, wat ze tegenwoordig in het Engels zelfs noemen singer-songwriters. Ja. Hè? Vroeger noemden we dat in het Limburgs, noemden we dat troubadours. Ja. En dan hebben we het eigenlijk over de jongens, de Chef Diederis en de Harry Bordons en de Jo Erissen. We vingen eigenlijk dat het Limburgs als taal voor muziek heel goed gebruikt wordt. Het is onze moedertaal. En juist dus om liedjes te maken die misschien juist gewoon serieuze liedjes kunnen zijn of grappige liedjes. Maar per definitie liedjes die niet als carnavalsliedje te bestempelen zijn. Want daar zijn natuurlijk heel veel dingen al die gemaakt worden. En toen hebben we ons bij elkaar gepakt. En in die troubadours van de toekomst zitten dus zowel jongens als meisjes uit Noord-Limburg, Midden-Limburg en Zuid-Limburg. Dus dan krijg je ook al die dialecten in de muziek geduid. Dat is eigenlijk wat belangrijk. Precies. Ja, zeker. Ja. Nou, de hand van liedjes. Ik voel al, kinderen en liedjes, dat gaat goed samen, hè? Dat gaat goed een samen. Jong geleerd goed gedaan is ook van u samen. Ja. Kan ze even gaat over het huwelijk vertellen, wie dat is ontstaan, Alexandra? Ja, we hebben in 2019 een convenant getekend. Daar heeft de kinderopvang zich uiteraard ook bij aangesloten om het Limburgs te gaan promoten, in het kort gezag. En daar is op dat moment geld gekomen vanuit de provincie. Ja. En ook nog een beetje opgeplust door landelijk, om daar een soortement van prijsvraag te maken. Waarbij mensen dus een idee kosten insturen hoe met ze het platkallen, het dialect weer op de kaart kon zetten. Een beetje van hoe de oproep die ik toen gedaan heb, is dat voor echt wel misten om leuke, moderne, huidige liedjes in het plat te hebben, of verhaaltjes in het plat te hebben, of spelletjes in het plat te hebben. Er hebben heel veel mensen op ingeschreven aan de troubadours. We waren er één van, met een heel ambitieus project. Om toch best wel veel liedjes te maken in de verschillende dialecten. En daar hebben we als kinderopvangorganisatie van gezegd, nou, dat willen we graag ondersteunen. Ja. Want dat kunnen we hier heel goed gebruiken. Toch, Ivo, doe max veel liedjes, hè? En nu was het na die verras ook. Ja. Een kinderliedje maken liet me nog wel even een andere categorie. Precies, ja. En toen hebben we ook gezegd, in het projectplan wat we hebben geschreven voor die subsidieaanvraag, we moeten eens eigenlijk beginnen met loesteren. En met loesteren bedoelen we dus dat we zelf naar die locaties zijn gegaan van MIC. En daar zijn gewoon, en ook bij Speel en Onderwijs natuurlijk. En daar zijn we eigenlijk eens met de kinderen in de middag bijeen gaan zitten. En eens met die begeleidsters gaan kallen. Ja, wat zijn nou thema's die hier van toepassing zijn? Over wat voor een kinderen hebben we het? Hè? Kijk, want ik heb zelf wel kinderen, ik heb 2 kinderen. Die hebben ook op een kinderopvang gezeten en op een lege school. Maar dan mag ze dat eigenlijk toch als vanuit een zijlijn als ouder met. En niet als liedjeschrijver. Ja. Nou, en 4 komen er gelijk eigenlijk al achter dat wat we normaal doen, maak voor een liedje van 3 minuten, dat in veel gevallen voor zo'n toepassing in een kinderopvang eigenlijk al veel te lang is. Ik moest eigenlijk hele simpele, korte liedjes
hebben die gelijk ook van toepassing zijn. Ik zeg maar, iets hebben gespeeld en dan moet opgeruimd worden, dan moet er een opruimliedje zijn. Als we allemaal een handje helpen, is het werk wat minder zwaar. Als we allemaal een handje helpen, zien we straks veel vlotter klor echt waar. Of in is jarig, dan moet er een verjaardagsliedje zijn. Nou, en op die manier zijn we eigenlijk ook op een ganz andere manier gaan nadenken over wat gaan we nu maken. Ja, en zo ontstaan er dus met verschillende lui, of ze nu zes Mella Klaassen, of ik zeg Harold Konings, of Linda Zeilmans, Linda Kolen, Mark Courage. Ik vergeet er nu nog een hele hoop, maar we zijn met een man of 10 bij dit project. Ontstaan er allemaal verschillende soorten liedjes, die ze op verschillende momenten kunnen gaan toepassen. Is dat dan het werk voor de professionals die door met de kinderen bezig zijn? Of gaat u ook actief nog met die kinderen zingen door, zou ik maar zeggen? Dat hebben we toen ook gedaan. Ja. Hè? Dus we hebben eigenlijk ook met de kinderen bij gezeten en gekald van wat heb je nu vanmiddag gedaan? En dan ook een beetje à l'improviste een liedje proberen te verzinnen. Ja. Of iets wat vooral een beetje vuurbereidheid is met z'n oet geprobeerd. En eens kijken van, vinden ze dat leuk? Of sleet dat gauw eens niet aan? Nou, kijk, dat is dus eigenlijk die fase loesteren geweest. Nu gaan we de fase maken in. En dat wil zeggen dat we dus onder de bezielende leiding van Timo Gijzen, bekende producer, hoe bijvoorbeeld Harold Konings ook al vaker met had gewerkt, die liedjes allemaal gaan opnemen in de studio. Het regent, piepen stelen, toch kan ik lekker boete spelen met rubberstevelen en regenjas. Spring ik gek in iedere plas. Het regent, piepen stelen, toch kan ik lekker boete spelen met rubberstevelen en regenjas. Spring ik gek in iedere plas. En daar zitten we nu samen weer met de MIC en PO Groep zijn we aan het kijken. Samen met de afdeling marketing en communicatie. Hoe kunnen we die kinderen nu weer op een leuke, ludieke manier erbij gaan betrekken? Dus bijvoorbeeld te zeggen van straks is een oproep te doen. We lanceren alles bij die kinderen een van die liedjes en zeggen, verzin er nu eens een dansje bij. Of kunnen ze zelf goed zingen, stuur ons dan een simpele opname. En dan komt zich misschien ook wel op zo'n liedje. Dat ze uitgenodigd worden om in de studio mee te gaan zingen. Nou, zo proberen we dat in deze fase interactief te maken. En uiteindelijk gaan we dan natuurlijk volgend jaar april 23, moet dan de grote finale worden. Zeg maar dat we op een aantal locaties in Limburg een theatervuurstelling samen met de kinderen gaan maken. En dan hoe dus eigenlijk al die liedjes en ook die kinderen die dus allerlei dingen doen in centraal staan, samen met natuurlijk het hele verhaal van hoe het eigenlijk allemaal omdraait, het promoten van het kallen van het Limburgs. Zo'n 3-trapsraket had ze dus eigenlijk bedacht, met z'n allen. Dan gaat dit nu uitgerold worden, we zijn er helemaal bezig. Hast u, Alexandra, door een soort resultaat bij in die koop, wat dat moet gaan opleveren aan het eind? Nee, ik denk dat we dat ook heel erg open moeten laten. De moest niet nu alvast vastleggen, dit willen we bereiken. Dat moet gewoon eigenlijk ontstaan. Wat we heel erg graag willen, en dat denk dat we daar goede ingangen voor hebben in andere kinderopvangorganisaties, is dat het ook landt in de ganse provincie. Ja. Dat het niet alleen maar bij MIC en spelenderwijs dadelijk gebruikt wordt, of misschien nog een beetje in het Parkstad of zo. Maar dat ik hoor al die muzikanten, dat is Limburg breed. Ja, hè? Dus we leggen ook echt wel contacten met andere kinderopvangorganisaties. We hopen gewoon dat het straks ook in Noord-Limburg een plekje bijvoorbeeld krijgt, of in Midden-Limburg. Maar wat voor ook heel duidelijk wel bij MIC en spelenderwijs zeggen van nou, we gaan het niet vastschieten in allerlei beleidsdingen, afspraken. Je moest nu iedere dag een liedje in het plaats zingen. Dat werkt voor ons niet. Dat moet gaat zijn wat gewoon gaat leven. Hoe van jullie dadelijk denken, nou, het is in een jaar is er immer een Hollands liedje gezongen en we zongen ook nog een Engels liedje. En nu zingen we gewoon nog een liedje in het plat, want het is hartstikke leuk en het spreekt ons heel erg aan. Het past ook wat ze gemaakt hebben, de troubadours, wat ik er tot nu toe van gehoord heb. Ja, past het gewoon bij de verschillende leeftijdscategorieën. Je kent ze het echt gebroken bij 2 tot 4.
of een keer bij 8 tot 12. Ja, dat hebben ze ook nog gekeken, dat de onderwerpen geschikt zijn voor verschillende leeftijdscategorieën. Ja, en ik denk dat de kinder dat uiteindelijk, Ivo, maar daar weet je misschien meer van, zelf komt afdwingen. Hè? Want dat verjaardagsliedje van dicht klopt. Ja. En er is een jongen, beginnen die dat gewoon te zingen. Klopt. Nou ja, en zo werkt het natuurlijk ook. We hebben op een gegeven moment ook, ben ik even de naam kwijt, Alexander van de Dame, hoe we nog met hebben gesproken, die... Marie Rickert, gelukkig. Ja, Rickert. Ze had een onderzoek gedaan aan de Universiteit Maastricht naar dit soort sociaal gedrag en de rol van liedjes daarin. En we hebben bijvoorbeeld ook een sessie met de troubadours, met Marie gehad, hoe Marie onderzoeksresultaten van zichzelf had getoond en heel duidelijk had gezegd van kijk, de kinderen bijvoorbeeld in de basis een liedje hebben gemaakt, maar het kan ook zo zijn dat kinderen daar zelf met hun eigen creativiteit sleedt misschien ook af en toe een beetje op hol, zoals dat bij ons ook allemaal gebeurt. En dan kan zo'n liedje ook op een gegeven moment aangepast worden. Dat het liedje van het verjaardag zijn gaat bij mij weer een olifant, maar misschien gaat het dadelijk weer van Jan, Piet of Klaas die in de klas zit, snap je? Dus ik denk ook wat dat betreft, als je eens terugkijken naar, kijk, we hebben dat nu troubadours genoemd, zo is het eigenlijk al eeuwenlang, hè? Kijk, vroeger waren er een minstreel ergens in een kasteel een liedje zong. En als het een groot liedje wordt, dan wordt het doorgegeven naar de volgende generatie. En zo worden bepaalde evergreens, of ze nu zeggen, geneed van het leven of zo gaat, die zitten eigenlijk in het DNA van de Limburger. Nou, en ik wil niet zeggen dat we dat nu bewerkstelligd hebben, maar als zich dat lukt, bij 1 of 2 mini-leedjes wat we nu hebben gemaakt, ja, dan had ze eigenlijk al het maximale eruit weten te halen. Een pleister en een kusje en het is over. Mam, dat is maar een heel klein beetje hoor. En al is het fijn als ze mich knoevels. Zelfs na 100 knoevels is het nog niet klaar. Soms dan door het gaat langer. Dat zijn muzikanten, dat zijn creatieve, leuke lui met ideeën en die willen gaat. Is het net lastig om dat een beetje op één lijn te krijgen, zeg maar? Want het zijn natuurlijk ook allemaal eigenheimers, hè, zal ik maar zeggen. Ja, maar dat laatste is dus eigenlijk een beetje het vergelijkbaar met wat Alexandra zei. Die moest bepaalde dingen moesten dus zijn eigen weg laten gaan. Ik moest dat niet in beleid vatten. In ons geval heb ik ook juist gezegd, de verschillen die er zijn, niet alleen in de klank van het dialect, maar ook in de verschillen van de opvattingen van een songwriter, die moesten eigenlijk ook kunnen huren. Kijk maar, Marc Courage bijvoorbeeld met zijn Baruchko had allerlei elementen erin van blaasmuziek en oorspronkelijke elementen. Terwijl bijvoorbeeld Linda Zeilmans had veel meer een soort Americana-achtige, country-achtige invloeden met meer stemmigheid. Die verschillen, dat ik het weer gaan zangers doe als Harold Konings en dat Joep Konjaars met zijn kleinkunstachtergrond. Juist de verschillen maakt het interessant, denk ik. En ik denk Timo Gijzenkennende, de producer, dat er ook, er zal wel een soort verbindende factor in zijn in de muzikale klank. Maar ik denk juist in de composities en de liedjes, dat die verschillen juist, die moesten uitbuiten. Want dan zullen ze ook krijgen dat het ene liedje zal het kindje het kleine kindje aanspreken en het andere het grotere. Om ik daar een voorbeeld van te geven, ik heb bijvoorbeeld een van de sessies gedaan samen met Linda Zeilmans. Ja. Ik heb een cowboyhoed metgenomen, een banjo heb ik metgenomen en vrij een heel ruig cowboyliedje met de kinderen gezongen. Weet je wel? En er waren allemaal stoere jongens in het groepje, die waren gelijk met ja, midden doen en zo gaat. En daarna kwam Linda Zeilmans met een heel lief meisjesliedje. Heel stik oog zo van de muziek. Mm-hmm. Dus ook ze dat gelijk ganse andere kinderen in de groep gingen reageren. Nou, en ja, dat vind ik heel leuk om te zien. Dus de diversiteit van de liedjes had ze ook nodig om verschillende kinderen aan te spreken. Nou, daar had ze genoeg muzikanten voor die dat spectrum kunnen behandelen, zou ik kunnen zeggen. Nu is er voor dit project geld gekomen, hè? Dat is hartstikke goed.
zie je dit dan ook als een soort pilot om misschien aan het eind te zeggen, hey, kijk, dit had gewerkt, dan moet structureel elk jaar gewoon een bedrag voorzien. En net 1 keer in de prijs, zou ik maar zeggen. Nee, maar daar hoop ze voor, niet alleen de kinderopvang of voor, daar hoop ze gewoon voor de Limburgse taal op. Hè. En daar zijn heel erg veel mensen mee bezig, uit allerlei verschillende organisaties. De ene zet inderdaad gaat meer op, ja, wie schreef ze dingen precies, en de andere daar zegt van, weet ze, ik wil het heel graag in de markt zetten. Maar ik hoop wel dat dit een vervolg gaat hebben en dat ze straks zeggen van, nou, dat was fantastisch. Dat gewoon voor weer uitzetten en er gewoon meer partijen hierbij betrekken. Dus, maar die rekenmethode is ook 15 jaar in principe. Hè? Dus ja, waarom mij niet met? Nee, dit kan eigenlijk heel lang blijven. En aansluitend op wat Ivo eigenlijk net zei over de muzieksoorten die ze gebruiken. Ja, daar ben ik ook eigenlijk heel erg blij met. Hè? Want ik weet niet of ze wel eens in een kinderopvang komen of in een peuterspeel zijn. Het is allemaal net niet zo heel leuk. Hè? En dit denk ik, hier wordt ze eigenlijk blij van. Ik weet niet, zingen ze nog immer op een grote paddenstoel en zo? Ja, met een klein tingeldingetje op de achtergrond. En dat is dan de muzikale kwaliteit daarvan. Ja, en hier denk ik, hier werd gewoon blij van. Met elk liedje wat ik luister, denk ik, oh ja, dat zeg je morgens even op. En dan begint de dag met een dansje. Wat dat betreft vind ik dat voor bij jonge, maar ook oude lui, dat is zo, als ze naar bejaardenhuizen gaan. Paul van Loden zei dat immer, ik ga met de lui liedjes uit de jaren 50 en de jaren 60 zingen, als ik in een bejaardenhuis moet optreden. Want dat was de lui, wat die lui zongen toen ze jong waren en niet achter in het stille klooster of zo gaat. Hè. Dus ook bij oude lui maken we diezelfde fout als bij jong lui. Dan menen we dat we dan liedjes moeten gaan zingen die eigenlijk niet meer van deze tijd zijn. Die eigenlijk te gedateerd zijn van op een grote paddenstoel en zo gaat. Dus ik denk juist dat daar ook aan de ene kant wil ze dat behouden wat een soort eeuwigheidswaarde had. Maar ik wil ze ook daar een stuk vernieuwing aan aanbrengen. En ik zie dat ook heel vaak wie al jonge kinderen, die huren toch via de pap en de mam nu tegenwoordig veel meer muziek dan dat vroeger was, misschien in de jaren 80. En daardoor is de breedte van de muziek ook van belang. Wat er trouwens wel nog een belangrijke bij is, als we toch over die ontwikkelingen gaan, is, we hebben het ook bijvoorbeeld heel duidelijk gehad over welk medium gaan ze straks kiezen om die liedjes bij de kinderen te krijgen. Hè? Want vroeger zouden we via een cassettebandje of zo. Een cassettebandje of een cd'tje of een LP is misschien nu onder de muziekliefhebbers ook gehad. Maar ik moest natuurlijk naar een medium gaan wat heel erg toegankelijk is. Daarom hebben we gelijk al in het projectplan gezegd, we moeten dus met name op YouTube te vinden zijn, op de digitale diensten als de Spotify's moeten te vinden zijn. En misschien moest het zelfs helemaal hip proberen te maken, dat ze zelfs uiteindelijk op TikTok komt, hoe alle kinderen tegenwoordig zitten. Waardoor ze daar dus ook iets toevoegt, dat het interactief kunt worden, inderdaad, met allerlei dingen. Kijk, en dan komt ze inderdaad op een punt dat ze zegt van ja, voor het geld wat we nu hebben gekregen en die subsidie, is het een heel ambitieus plan. En ja, we zetten de eerste stappen. We zijn dus nu ook bezig van er moeten dus bij een aantal liedjes die we hebben gemaakt, moeten dus ook als filmpjes gemaakt worden. Dus dat straks via YouTube dat zo op die manier gedeeld wordt. Maar ja, die gast inderdaad, als ze dadelijk een volgende fase van een plan nodig om dat nog weer uit te bouwen. Ja. En natuurlijk generaties kinderen. Hè? Ja, precies. Ik bedoel, kan ze met in een leeftijdsgroep een liedje zingen. Nee, op een grote paddenstoel, dat is natuurlijk 100 jaar metgegaan. Dan zit het erin. Ja, precies. Ja, dan had ze dus tijd nodig. Er moet nog meer tijd gaan kopen, Alexandra. Conclusie. Ja, nou, ik denk dat we nu wel tijd hebben. En dat als we in april 2023 naar de theaters ingaan, dan moet het bij de kinderen goed geland zijn. Dan moet een aantal kinderen dat ook thuis uitgestraald hebben. Want wat je net zelf allebei zegt, je hebt het thuis niet geleerd. Dus deze kinderen moeten ook echt nog eens metnemen in het dialect kallen. En opa's en oma's. En ja, dan denk ik, dan gaat het landen. Hè? Dan gaan we wel echt iedereen raken als we gaat gemaakt hebben wat ook thuis gebruikt wordt. Ja. En niet alleen maar als op de kinderopvang best. Ik ben toch benieuwd, de grote finale werd dan de theaters. Mm-hmm. Alhoewel het net te veel in beton gieten, hoe dat snap ik. Maar zijn er al ideeën over wie gaat zich toch met bijeenpakken? Wie heeft daar aan geschreven? Wie moet ik me dat voorstellen nu? Nou, kijk. Theaterprogramma mag ze niet van u op morgen. Nee, dat mag ze niet van u op morgen. Maar we hebben wel gedurende het traject geleerd
Dat voorbeeld wat ik zag, dat 4 in het begin in de kop heien, dat we leedjes van 3 minuten moesten gaan maken. En de verdachte van, dan maak ik voor 10 leedjes van 3 minuten. Uiteindelijk zijn het er 24 geworden en daar zitten er ook bij van 30 seconden. En er zitten er ook bij van 3 minuten en alles wat ertussen zit. Dus ik merk dat gedurende dat traject, dat een aantal waardes die moesten bijstellen. En een aantal waardes die blijven constant. Dus het zal blijven gaan over promoten van dialect. Het gaat ook over kinger en het gaat ook over talenten van kinger. Maar ik denk ook, dames van Mick, van de Markom hebben ons dat ook nog uitgelachen. Ze hebben in het verleden bij Mick ook dingen gedaan als Mick Got Talent en zoiets allemaal. Ik denk juist dat het heel leuk kan zijn dat kinderen zich ook in dat programma kunnen herkennen. En dat ze dan ondertussen ook liedjes zingen die hun bekend zijn van de kinderopvang. Maar ook dat er af en toe een liedje bij kan zetten. Ik bedoel, Joep Koenjaerts is bij ons, vind ik, iemand die gave beheert, omdat er al veel kinderprogramma's had gemaakt in het theater. Dat er ook een liedje in kunt zetten wat een boodschap kunt hebben. Hè? Kijk, in Nederland kennen we dat tegenwoordig met het jaarlijkse liedje wat Kinderen voor Kinderen maken. Of het nu van Red de Tijger of Red de Oceaan of de plastic hoe te zien is. En ik denk, dat is allemaal grootschalig met veel grotere budgetten. Maar ik denk als we dat een heel klein beetje in zo'n programma, theaterprogramma, en in de liedjes kunnen vatten, dan zou dat heel fijn zijn. Met tegen Alexander op de eerste rij bij al die vuurstellingen. Ik denk het zeker weten, ja. Ben je ook de drukke agenda dan? Heb ik iedere dag met een dansje. Ja. Ja, als er nog voor ons een soort activistisch dialect slotwoord? Het Huis voor de Kunsten is heel druk bezig om opnieuw ideeën te gaan ophalen. Daar is ook wel inderdaad hem voor geprikt. Dus ik denk, als ze nu zit ze luisteren en denkt, wacht even, ik weet ook nog het heel erg leuks. En dat hoeft niet per se voor de kinderopvang te zijn. Het kan natuurlijk voor allerlei dingen zijn. Ja, dan zou ik zeggen, matig door. Want dan kan het gewoon gaan leven in Limburg. Dit was Kanskracht, de podcast over sociaal werk en kinderopvang. Een idee van Mick en PIW Groep. Reageren en jezelf aanmelden als gast? Dat kan. Je vindt een contactformulier in de show notes. Vergeet Kanskracht niet te volgen in je podcast-app. En als je daar toch bent, geef een recensie.